Homerus, boek 1, paragraaf 10. Candaules is bang dat Giges niet gelooft dat Candaules' vrouw heel mooi is. Daarom heeft Candaules een plan bedacht. In paragraaf 9 heeft hij dat plan uiteengezet. Giges moet zich achter de deur van de slaapkamer verstoppen en weggaan als de vrouw zich heeft uitgekleed en naar bed loopt om te gaan slapen. Net als in paragraaf 9 begint ook paragraaf 10 met Homende. En hij natuurlijk, en daarmee wordt Giges bedoeld, en dan vervolgens een bijzin hoos, heer, redengevend, omdat edunaton, ook omdat hij niet kon en dia fugijn heel letterlijk ontsnappen, en hier kun je dat verder redeneren, omdat hij er niet onderuit kon komen, en derde op zo'n enkelvoud imperfectum van Eimi, hij was, hetoimos, bereid. Holde Candaules, maar Candaules. En dan volgt epij, ofwel van tijd, ofwel reden, toen of omdat. Ohore is gelijk aan hora. De eta is een alfa geworden in het, of is een alfa in het attisch. In het ionisch volgt na een rho, jota of een epsilon een eta, waarin het attisch een alfa zou verschijnen. Toen het tijd leek te zijn, tes coites voor het bed, toen het tijd leek te zijn om te gaan slapen, egage, daar gaat de hoofdzin weer verder, hoorde Candaules egage, Candaules bracht Giges eston to oikema naar het vertrek. Kaimeta tauta en daarna autica meteen par en van paraimi was aanwezig kai hegumne gune, ook de vrouw. Nou, dit is precies zoals Candaules het in paragraaf 9.2 had beschreven. Dan, es el tuzan, participium aoristus, nadat ze binnen was gekomen. Het is een vrouwelijke accusativus, congrueert met gune. Nadat zij binnen was gekomen en titeizan, terwijl zij neerlegden, een participium pruisens, ta heimata, nadat ze, terwijl zij de kleren neerlegden, e theiaito is gelijk aan e theiaito, bekeek ho guges, giges, haar en auten, moet je hierbij aanvullen en bij die auten komen dan de twee participia. Eteiaito is een imperfectum, geeft aan dat het een langdurige handeling is. Giges heeft nu haar bekeken en dan volgt deel 2 van de onderneming, het ongemerkt weggaan. Dat wordt in 10.2 beschreven. Hoosde, maar toen, kata no tu, maar toen hij achter de rug kwam, iuses des gunaikos. Gunaikos is de genitieve enkelvoud die hoort bij no tu, achter van wie de rug is. Maar toen hij achter de rug van de vrouw kwam, en bij die vrouw wordt dan verteld dat ze Iuses is. Terwijl zij ging, es ten koiten, terwijl zij naar het bed ging. Met Hupek dus schuift de focus weer terug naar Giges. Hupek dus is een participium aoristus actief, nominativus mannelijk enkelvoud. Nadat hij wegglipte, nadat hij ontsnapte, egore is egorei, exo ging hij naar buiten. En dan volgt een belangrijk deel in het verhaal, kai hegune eporai min ex ionte, en de vrouw ziet, min is auton, ziet hem, ex ionte, terwijl hij naar buiten gaat. Dit is het eerste keer dat Herodotus een pruisensvorm in het verhaal gebruikt, behalve in de dialogen dan. Dit gebeurt 3 keer dat Herodotus een pruisens gebruikt. In de grammatica noemen we het dan een pruisens historicum. Jorinde van der Vis heeft voor onder andere dit verhaal gekeken naar het gebruik van het pruisens en daarbij zijn 2 interpretaties te onderscheiden.
Allereerst wordt het presence gebruikt voor aanschouwelijkheid. Op spannende, dramatische momenten gebruikt men een presence. En daarmee wordt dan ook de afstand tussen heden en verleden verkleind. Tweede gebruik is dat het gaat om cruciale informatie. In dit geval is de eerste interpretatie mogelijk. De lezer zou Gigas haast zelf weg kunnen zien glippen. Het heeft de afstand dus tussen de lezer en de gebeurtenis verkleind. Voor de tweede interpretatie moeten we gaan kijken naar het doel van de tekst. Herodotus wil uitleggen hoe de heerschappij van Candaules naar Gigas is gegaan. En daarbij is dit eerste presence, het zien van de vrouw, een belangrijke stap. De vrouw heeft Gigas dus gezien en hoe is haar reactie? We verschuiven nu, de focus schuift nu dus naar de vrouw. Matusa, een nominatief is vrouwelijk enkelvoud, een participium aoristus, nadat zij begrepen had. Hier kun je dat heel erg goed concessief interpreteren. Hoewel zij begrepen had, en dan is het to poieten, is een participium aoristus passief, onzijdig accusatief het enkelvoud, hoewel zij begreep het gedane, een gesubstantiveerd participium, wat er gedaan was, ek to andrus, door haar man. Herodotus bedenkt twee dingen die zij had kunnen doen, maar niet doet, te zien aan oute, en niet. Anne boze en niet slaakte zij een kreet. Nou, waarom had ze dat kunnen doen? Nou, uis gun teisa, participium aoristus passief, nadat zij zich geschaamd had. Het geeft een reden weer, omdat ze zich schaamde. Oute edoxe matijn en niet nog liet ze merken het te begrijpen. Dus ze gilt niet, maar verder geeft ze ook geen enkele notie waaraan Candaules kan merken, ze heeft Gigas gezien. Waarom doet ze dat? En noi egusa in de geest hebbend, omdat ze van plan was, tij zestai is een infinitivus futurum, om zich te wreken op Candaules. Paragraaf 10 eindigt met typisch etnografisch commentaar van Herodotus, waarin hij uitlegt hoe ze tegen naaktheid aankijken. Para plus een dativus. Para gar toisi ludoisi. Toisi is een dativus meervoud. In het Attisch zou het tois ludois. Want bij de Lidius scheidung bijna altijd kai ook para toisi aloisi. Bij de anderen barbaroisi, niet-Grieken. Lydius maken dus onderdeel uit van de niet-Grieken. Dan gaan we eerst kijken naar de persoonsvorm. Verij. Leidt het. En hier plus s plus een accusativus. Leidt het tot grote schanden. Geldt het als zeer schandelijk. Is een iets vrijere vertaling. Andere. Dan volgt een ACI. Dat andere is de accusativus, wordt het onderwerp van de datzin dat een man, gumnon, naakt, of tenai, een infinitivus aoristus passief, dat een man naakt gezien wordt. Herodotus wist wel dat de Lydiërs, hoewel beschaamd om hun naaktheid, hun dochters lieten prostitueren. Dat is te lezen ook nog in boek 1, paragraaf 93 en 94. Naaktheid van zowel man als vrouw was ook in Griekenland taboe in de vroege periode, totdat naaktsporten werd geïntroduceerd voor mannen. Barbaren en dan vooral de Aziaten bleven een linnen doek gebruiken in de sportwedstrijden.